eens even kijken of we het kunnen delen. Of het allemaal is gelukt. Want het is natuurlijk wel heel lang geleden dat ik gelivestreamd heb. Zo, daar zijn we weer. We kunnen eindelijk weer livestreamen en video's maken. Ik moet zeggen dat ik er wel echt naar uit heb gekeken. Dus, ik was van plan om Spider-Man te gaan doen. Hey, Miles. You okay? Yeah. Why would you say that? Het is alleen even kijken waar je in het spel ook alweer zat natuurlijk. Want het is een hele lange tijd Coffee, maybe? I can. geleden There's a place on Edison. dat ik dit gespeeld heb. Dus we moeten even weer een beetje kijken hoe en wat. Ja, en voor de rest ben ik vooral blij dat ik weer een beetje kan doorgeluk vinden. Mijn blokken zijn ingeleverd en af. Blok 6 moet nog, maar dat is in augustus de presentatie. Dus van nu verwacht ik eigenlijk veel content. Ik ga in ieder geval proberen om veel te livestreamen en video's te maken, aangezien ik verlof heb. Dus ja, abonneer vooral even. Dan blijf je op de hoogte daarvan. Ja, en dan is ze ook vrij snel of ik het niet heb geüpload of dan nee. Er is veel te doen in de map. Maar ik ben me aan het denken wat het handigste is. Ja. Nou, we gaan gewoon eens even rondkijken. Want misschien komen we nog uit boevenbenden stijgen of zo. Ik heb weer een beetje oefenen voordat we echt weer het spel gaan doen. Nou, dat is wel een... Voor het verhaal moet we daar naartoe. Ik heb voor de nieuwe content heb ik ook een computer gekocht. Dus dat gaat ook wel gaat bepaalde dingen geven. Dat wij helemaal enthousiast over de computer. Ik zie een misdaad. Het zou dan hier moeten zijn. Most notably from Rio Morales, who looks to be a new city council member in the upcoming special election. And I have a lot of respect for Miss Morales. Hier, pak rammetjes gekregen. Ah, daar is er nog een. Just stay down. I'll handle them. You can't stop us, Spidey. Denk het niet, daar, vriendin.
Daar. I'm coming. This is gonna be easy. Oh nee, gewoon niet op tijd. Poepzooi. Wanneer het helemaal wie je bedacht hij. Wat we afgeleid. Wat we rui doen. Maar de beste handigheid kwijt. Als ze zo lang niet meer hebt gespeeld. Qua combinaties en zo gaat allerlei. Dus dat is wel vervelend. Oh, iemand gaat in de buurt zijn. Gaan we dan snel op zoek. Nee, kan dat. Nee. Waar kan dan? Ook niet, maar... Oh, dat is mis dat. Zullen we maar gaan helpen, hè? Is die op het dak? Nee, is niet hier op het dak. Dat is hier beneden. Oeh, dat zijn er wel. Oh, okay. I guess Oh. we're doing this now. Zeg, dat flauwekul, daar hou ik niet zo van. Dag! Vliegles! Ah! Daar, heb ze gehad. Nou, waarom lukt dat trucje niet meer? Daar! Heb ze gehad. Outnumbered and still came out on top. Potverdorie. Maar eerder kost je die raketten ook gewoon zo slingeren, zeg maar. Maar ik denk dat mijn timing gewoon niet goed genoeg was, I guess. Even healen. Ik heb geen koord. Hey! Oh ja. Is that? Ik ga er eens mee bezig. Oh, gaan we te ver. Wat een gestund ook, hè. Jong. Oh, moet hier ergens zijn dan? Nee, hier is er dan niet. Hey friends. Ik ken nu ook niet wie er gewoon. Ik wil nu ook weten hoe dat is. Is shutting down. Details on why are spotty, but I've heard that a flood made the building unlivable. Oké, maar in ieder geval daar kan dat. Blankets or food, it would really help the people who will be displaced by this. Today's advice: Oh. lining your trash can with paper will help absorb spilled liquids. I suggest using one of J. Jonah Jameson's books. Okay, bye. Moet hier ergens zijn. Denk ik. It's so cold I can't feel my nose. Permiso. Spider-Man coming through. Wow. Oh, sorry. What is wrong with you people? Hier zitten we meer. Ja.
Hier wordt het wat minder. Hier omhoog, denk ik. Hoe is dat denk ik? Ah, oh, verkeerde knop. Hoppatee. Already got plans for this. Apps picked up another crime. Hebben we in ieder geval iets. Oh, daar gaan we wel even naartoe. Oh, we wel langzaam. Hop. Ja, kom eraan. That is one shady looking weapon steal. Kijken wat we ook alweer qua wapens hebben. Hè? Hoe dat is wel leuk. I know Spidey taught me equipped for this. Stop, criminals! Niks ervan wegwezen. Hop. Dicht mogelijk niet, wegwezen. Hop. Het is stom wapen. Oh manke, ach. Door. Hier, daar. Veel plezier. Succes met vliegen. And that Gek. one more arms deal stopped in progress. Good work, me. Verwielen. Should did before the cops show up. Not looking for another vigilante lecture. Hoppa. Dan gaan we nu naar de missie, denk ik. Als we niks meer tegenkomen. Hoppa. Ik ben aan het denken wat ik nog allemaal kan vertellen eigenlijk, maar er is zoveel gebeurd en dat ik toch geen content heb gemaakt. Ik zou niet weten hoe te beginnen. Ben op studiereis geweest naar Denemarken. Dat was wel echt heel chic. In het begin niet, ik vond het verschrikkelijk. Maar dat waren ook omdat dat de eerste reis was en school alles geregeld had. Dus we hadden een soort van kippenhok waar we in moesten slapen. Niet letterlijk, maar het was echt heel krap. Even denken, ja, ik heb mijn blokken dan gehaald. Blok 1 tot en met 5. 6, dan moet ik nog even op wachten, omdat de presentatie nog moet gebeuren. Daardoor heb ik ook meer tijd, omdat ik minder van school hoef te doen. Ja, dan nu je computer dan. Dus dan gaat sowieso veel Pokémon content komen. Kijk eens aan, hier, hoppatee. Blijven zie. Nou, ik ga het toch proberen, vriend. Nou ja, proberen het gaan. Bam! Dag Ivan. Ga ik woos. Oh, dat leek beneden. Dank je, geen gedaan. Ja, dus laat vooral ook spellen weten. Qua computer, qua Pokémon, wat je leuk vindt. Ik heb toevallig de demo van Power Wash Simulator bijvoorbeeld gedownload. Wild 2 dan. Dus ja, laat vooral wat suggesties achter. En wie weet, tussen de content dan op mijn kanaal.
Want een gamecomputer hebben is eigenlijk super nieuw voor mij. Want ik heb eigenlijk nooit een gamecomputer gehad. Dus ik ben nog niet zo toes in de content daarvan. Maar laat vooral weten. I was really glad you called. I needed a break. From what? En dan hebben we nu natuurlijk veel dialoog. Stuff. Dat is meestal bij zulke spellen. I went to your folks' old shop. Dialoog. Thought you might be there. Looked like there might have been some kind of fight just before I got there. Maar een beetje de content of de chat in de gaten houden. Found out about Want ik kan wel zien als hij misschien gaat zeggen. I'm so sorry. Ik vind wel dat de koptelefoon voor de computer fijner werkt dan de van de PlayStation. I want to help you. But you gotta talk to me. Ah. I'm really sorry your mom got hurt at her rally. If that Nou, was we weten ook Spider-Man bij had de... shown up, everyone would have been fine. Nou, we weten bij de Please oorzaak don't is, try hè. to talk me out of this. I know what I'm doing. Nou, dat vind ik niet hoor. Veel te vies tegen. Good. So, that's Maar my geen big spoilers. secret. That's why I've been so busy. What's your excuse? Nou ja, veel schoolwerk. School. Ja, zussen, dat dacht ik al. You're always busy with stuff like that. What's the real reason? Ik ben Spider-Man. Maar ja, dat mocht ik niet zeggen. Gelukkig. I've been taking on a lot more responsibilities than I can handle lately. Nou, Maybe zo kan ze het ook verwoorden. here to Oh. fix that. Maybe I could join your club, crew, team. Nou, ik weet niet of dat een goed idee is. You know, Rick was... He was the best. I get why you're doing this. If you want my help, I'm all in. Nou, If not, daar komt ze nog wel van no terug. worries. Your secret is safe with me. You're a good friend, Miles. Okay. Ja, ik was er van dicht maar hetzelfde zeggen, hè. Where? Maar dat gaat helaas I'm niet. not good with heights. You'll be fine. Ik spring van geboe, van geboe naar geboe, maar goed. You'll need to prove yourself to the underground. I'll show you how when we get to Fisk Tower. Oh In jee, the Kingpin's office space? moet voor ze nog gaan bewijzen dan nog. Seized his property. They haven't gotten around to selling it, so we moved in. How'd you get involved in all this? The Ja, underground, dat zou ik ook wel eens willen weten. Tinker is a nod to my role. I built everything. The masks, the weapons. What Zo. doesn't matter. Het is erg geinig dan. The underground tried to rob my granddad's shop and saw what I was working on. We made a deal. Oh, I know you're after Krieger, but what do they get out of it? Besides Yeah. guns. Notoriety. They want to be so well known, they can get away with anything. nou, nee, dat ze dat mechelijk. I can't take on Roxxon alone. Een flauwekul gaan we niet doen. You need to jump from the crane to the balcony. Show them you're fearless. They're watching? Through the windows. You have to do this. Ja, goed gek. Come on, you'll be fine. Ja, makkelijk lullen voor degene die niet springt. Oh, gaat ze ook springen? Spider-Man. Come on, Miles. Make it look good. Nee, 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 niet vallen. Goed doorlopen. Hup, hup, hup. Nou, ben je gewoon springen dan, hè? Zullen we maar zeggen. Oei, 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 oei. Geen benen mis.
2 ribben gebroken, maar hij ben wel op het taak. Sure, but watch your back. These guys take a while to warm up to new people. Here it is. Ja, dat is gelukkig waar als allemaal dingen deze niet mogen. So, your plan. How does Newform fit in? Krieger's saying you stole a shipment. I stole 1 canister. I'm making some adjustments. Don't worry about it. Take today to settle in. Denk je dat mij of veranderen in zijn stem? Gavin needs you. Not now. We've got a new recruit. Fine. Oh, man. You built all these? Yeah. Long as the new weapons keep coming, the underground stay loyal. Is that a programmable matter sword? New enemies, new solutions. You mean Spider-Man, right? This week's most unwelcome surprise. She's not gonna show him downstairs, right? Ik vind het geen leuk idee eigenlijk. Oxide doesn't stand a chance against. How many times do I have to explain it to him? Miles, I need to deal with something. Hang here, okay? Oh, yeah, sure. Cool zwaard. Maar nee, dank je. Gotta figure out where she's keeping the new form. Might be able to find some clues in here. Ja. Waar gaan we zulke clues vinden? Nou, alles deze op die computer. Dus dan zou ze al snel bij de computers gaan kijken. Maar ja, daar is niks. Tenminste. Gotta find some intel on where the new form is being kept. Hoe zouden ze de informatie bewaren? Hangt er aan de kant. Gaan we hier eens rondnazen. This stuff from Martin Lee's gang? Yeah, trophies. Gotta establish dominance if we're gonna replace Fisk and run New York. These guys are well trained if they took down the demons. Wonder where they train. Waar zouden ze trainen? Hier is ook nog gaat te zien. Bridge attack's getting the underground a lot of press. Gotta grow that rap. Ask me, we should be focusing on PR, not lugging around crap. Lugging it around. Maybe they brought it here. That's a lot of cash. Even more Nou, downstairs. ik heb eens een tas. Whether you like it or not. More downstairs. It sounds promising. Maar ja, hoe gaan we dan naar beneden is de vraag, hè? Weird being in here. I lost Fisk when I was coming up. We all did. It was the best there was at using the power to earn respect. Yeah, but he screwed up. Got. People need to start respecting. Heel veel van die piepers zitten ook helemaal in. Weapons. Here she's making us. That's power. Wasn't scared of the Magia. Not scared of us. Hoe kunnen we naar beneden? Want the whole city to see what we can do. Ik kom van vandaan, hè? Misschien moeten we hier wel eens naar beneden. Maar dat denk ik eigenlijk niet. We're gonna show this city what power really looks like. Waar moeten we heen? Spidey would protect Rockbottom. Take his payouts. You know, I've hated Ja, Spidey tuurlijk, dat is mijn taak. Stop the Devil's Breath thing. Not surprised the new one sucks as much as the first. No, wat een gezeur. Seen these before.
this, a supply crate? Yeah, some asshole been raiding them. Or something. Love a good No, no, no. Wou wel spullen jatten en metnemen en weet ik het wel allerlei. Don't like it. Kan er hier niet gewoon doorheen. Ik dat niet op een of andere manier openen of zo. Ze niet weten waarom leeg moet gaan. Maar heel eerlijk, zo te zien is het niet hier. Misschien heb ik het nog niet bekeken dan. Nee, volgens mij heb ik alle aanwijzingen. Vreemd. Misschien niet. Kan ik hier ergens naar beneden dan? Nee, dan horen we naar boete. Het wil natuurlijk ook niet met dat ik zo gedesoriënteerd ben wie een, wie een goudvis altijd. Ik heb het talent om overal te verdwalen. Wat zal een spellen? Ja. Hier zijn geen aanwijzingen meer, er is niks meer geil. Dus er zal ergens iets moeten zijn hoe ik naar beneden kan. Maar ja, dan is de vraag natuurlijk weer wel. Maar wacht, hier is wel nog iets geils. This would not like this. I had secrets and trapdoors all over this place. We cracked them all. We own Fisk Tower now. Secret rooms. Aha. Deadly fuel source. Might be using Fisk's secret rooms on the ground level. Dat is het. Group 2, and downstairs for training. Sounds like where I need to go. Dat is interessant. Laten we daar maar eens naartoe gaan. Gotta update Genki. Ja, gaan krijgen het, terwijl we onderzoeken doen zijn, het liggen appen. Zwaar ging. Nou, ze vroeg maar springen dan. Who are you texting? My mom. Yeah, she needs me at home. Right now? Really?
Yeah, her wrist is in a cast. I need to help with dinner. Did you tell her I'm... Nee. Thanks. You can head out that way. See you back here soon? Definitely. Hartstikke schön. Maar we zijn toch iets anders van plan dan koken. Let's see if they keep their secrets downstairs. Die grote kans. Oh. Genki, I'm in the vents. Nice. Did you find out where they're hiding the new form? Not yet, but I saw. Ben nou bezig. So I'm gonna try and follow her. Hey, when you're crawling through vents, do you ever feel like you're in a movie and start humming suspenseful music to yourself? And then think about getting caught and put into a cell suspended over an alligator pit, and then making a bomb out of gum wrappers to escape? Nou, nee. Niet bepaald. Cool. Just curious. Okay, I'm in the atrium. Oh, dit was niet slim. Some underground training exercises. I wanna look for a secret room. I can't believe I put money on this. Zo. Don't let him have it. Zo. Dan zijn we weer op de plek waar we moesten zijn. Moeten we de underground verslaan. Nou, dat kunnen we maar beter op een rustige manier doen. Want ik heb geen zin in... Nee. Nee hoor, ben er niet. We gaan eens een paar van die gebroken. Damn, it's cold. Te laat. Shit, ook met 36 lu. Dit gaan we niet halen. Maar ook niet helemaal wie ik het gepland had eigenlijk. Want ik heb die nodig en dan wil ik weten. Daar moet ik naartoe. Waarom kreeg die dingen nog niet gebroken? Nee. Dus het is op de verkeerde knop, verdorie.
Altijd tactisch doen. Maar wat is de beste manier om dit tactisch te doen? Is dan weer de vraag. Wat ik kan zien is daar alleen. Nee, dat is niet alleen. Ja. Dat is in ieder geval één, hè? Oké, nu hebben ze allemaal gelaaien, dat was niet de bedoeling, maar goed. Je hebt er in ieder geval een paar. Ja, nu dan. Huh? Wat wilt je doen? Zo zie je me en zo niet meer. Dat moet ik hier hebben, want dat is me te gevaarlijk. Een laser ben je in ieder geval kwijt. Niet op deze manier. Ha. Nee! Tjie! Het is een heel tactisch gedeuns dit. Ik ga al eens beginnen met op dam daar te gooien. Zo te raden of vuil in de buurt zijn. Nou ja. Ene dood. Het was niet helemaal wie het wou, wie het wou dat het uitpakte, maar goed. Dat is een minder. Dat mag ook weg hebben. Ben niet zo voor de lezers namelijk.
Vind ik niet fijn. Mooi touwen. Maar gewezen. Nou, geluid er toch maar in. Nou ja, ik wil eigenlijk niet dat ze me versleust. Dat is het hele plan, denk maar. Ik kan nog nergens zien hoeveel ik er nog moet verslaan, dat is het vervelende. Dat zou wel fijner zijn eigenlijk. Stap 1 is eigenlijk al die pipo's die lasers hebben, die moeten als eerste uitgeschakeld. Het is in het vervelendste. Het is er heel gaaf hoor. Ja, laat me naar hem toe. Even een beetje in een rap tempo. Weer een minder. Weer een minder. Vangen! Zo. Daar. Mis. Nee! Ik was zo dichtbij, verdorie. Oké.
Dus, we waren toch niet stealth genoeg. Nu wist ik dat ook wel, maar toch. Ik zie een laser. Bam. Tot zover stealth. Nee! Oh, heftig. Zullen we dat even niet doen? Ik ga het clones gooien, denk ik. Daar voel ik meer voor. Daar gooi je er een. En dan gooien we er daar ene. Denk het niet. Daar! Ben het spuugzat om steeds opnieuw te beginnen. Daar! Hey, have a grenade. Nee. Nee! Laten we erop houden, ik ben niet goed in stealth, ik ben niet goed in combo's. Maar goed, uiteindelijk gaan we toch weer nu, ja. Even denken. De lumen lasers, die zitten hier ongeveer. Dat is één. De lasers zijn vooral kwijt. Hier is een met een laser.
Nee, nee. Daar! Nou, ik ga het toch proberen weer. Maar ik ben er wel even geweest namelijk. Aan koppig, aan Zo. Nog even kalm aan doen. Doe maar eens weg, want we hebben een laser. Don't like it. Nou ja, ik vind dit eigenlijk wel fijner. Verstoppen en dan aanvallen, zeg maar. We doen daar. Zo. Dat was niet helemaal mijn bedoeling. Dat weinig, dat zei ze nu al de hele tijd. Nou, tot zover, so far, so good, zullen we maar zeggen. Oh, dat was echt dom. Waarom deed mijn energie... Oh, ik heb te weinig energie, dat is het. Maar wezen. Oh, nee! Nee! Oké, we even oiemalen. Zo. Uh-oh, zit vast.
Wat is dit? Waarom zit ik hier in vast? Wat is dit? Wat is het voor het geks? Wat is dit voor een doms? Zit vast aan de boom. Laat me toch met rust, man. Ja, dit was echt niet fair gewoon. Ik zat echt gewoon vast in de boom. En nee, dat is geen excuus. Want ik heb op iedere knop geramd dat er is. Nou, we beginnen eens met deze weer. Zo. Helemaal niet, dat is me helemaal niet graag. Oh. De laser irriteert me mateloos. Katsooi. Excusez-moi. Vervelend. Mis. Helemaal niet. Ik moet eerst die lasers kwijt. Met die lasers gaat het hem niet weg.
Spider-Man's hurt! Keep going! Zo, ik was iets te gefocust. Daar! How many spider people are there? Look at a trap! Look out! Daar! Nee, pak rammelketten krijgen. Vangen! Denk het niet, vriend. Kom eens hier. Haha, eindelijk. Okay. Still no sign of Fisk. Thank God. He must have gone somewhere. I read this interview with Fisk where he said he loved art with a purpose. What does that mean? I don't know. But they also found a bunch of secret passages in his house hidden behind art. So... Yeah, gotcha. I'm looking. Oké. Hallo. Even kijken, hoe mag ik nu naartoe? Wait, are there any big statues around there? Yeah, I think I saw one. Might want to check it out. Fisk and statues go together like pickles and orange juice. Statues. Gross. Don't knock it till you try it. Statues. Waar zou ik dan naartoe moeten?
Hier is een kastje. Dat is altijd interessant. Oh, dat is voor die dingen op te plekken, dat is het. Nee, ja. Ja. Hier is een statue, wat moet voor je mee doen? Hey, I think I got something. Oh, secret stairs. Nou, ik denk dat je die wel kan vinden, toch? Goes deep. Maar ik vrees dat we er ook wel lui tegenkomen. Dat nummer gaan althans. Should have built a faster elevator. Maybe he would have gotten away. Let's not start giving the supervillains ideas, cool? Must be a hell of a training exercise today. I know you don't want to talk. 3 people got sick after the bridge. 3! You know how dangerous this zone is. You knew this would be dangerous. It's the deal we made. You're getting sick too? You can't hack it, you can get it. The underground doesn't have time for weaklings. You hearing this? Newform is making the underground sick too. They're so callous about it. You moved the new form? Safely? Yeah, to the lab uptown. Genki, they moved the new form. We're not sure if the canister's safe. It was hot, buzzing, like it's unstable. It's that new Spider-Man. His powers messed with the structure. Tell everyone not to touch it. They're hideouts. New form's gotta be in one of them. I need a clearer picture. Then I can narrow it down. We don't know enough about this stuff. What it is. No, spannend. My brother created new form. Chief chemist. And Roxxon killed him. Ja, dat hebben we de vorige keer met gekregen inderdaad. I won't stop until Roxxon's gone. Are you with me? Maar zeker. Maar Spider-Man niet. I need power. Generators, car batteries, whatever you can find. Bring them to the theater. Oh ja, Molotov lef. Zullen we dat gewoon even niet doen? Hou ik niet van. L1 en D voor een Venom sprint. Oké. Zag je daar van? Is that a new move? Man, I don't even know what I did, but it worked. Okay, you do you. I'm gonna research the map you found. See what dots I can connect. Cool. I'm gonna keep shocking guys. Zullen we dat gewoon niet doen? Bam! Oh man, kijk. Wat verdorie. Ik ga toch het hulp inschakelen, dat vind ik fijner.
Nee! Ze waren toch down, wie bekend ze mich dan mappen. Oh goed. Whoa! Is that a new move? Man, I don't even know what I did, but it worked! Okay, you do you. I'm gonna research the map you found. See what dots I can connect. Cool. I'm gonna keep shocking guys. Keep it on the ground! Oh, staat weer op de moer. Niet handig. Bam! Hey, waarom deed je het nu? Oh. Denk het niet, vriendin. Blijven niet aan de gang. Potverdorie. Oké, dus dat zijn die rode maskertjes dan. Het zijn de schuilplaatsen. Oké. Duidelijk. A theater, huh? That's... Don't say it, Genki. Dramatic. Ugh. That'd be the Gem Theater. Sounds like that's where she hit the new form. So that's my next stop. If you're headed to the theater, I'm all in. If you're gonna check out those underground hideouts first, I know someone who can help. Cool. I'll add the hideouts to my to-do list and hit you up when I get to the theater. I'll be here. Figure out why Speed Nonagon keeps crashing. Dat ging snel. The underground at the gym till later tonight. Probably have some time to check the app or whatever else needs doing. Zo. Vind je het erg om weer hier te zijn? Voor een stuk vrier. Nou, even naar de skills. Want ik denk dat we wel het punten verzameld hebben. Oh, ene. Top. Wat gaan we kiezen? Dat van Venom is wat chill. Van de Venom erin. Ja. Vergroot het effectgebied van de Venom, zodat meer vijanden Venom verdoofd worden bij impact. Ook chill. De dreun gebruik ik eigenlijk niet heel dik. En dit is ook wat chill. Aanvallen kost minder camouflage energie. Ja, we doen deze. Oh, dat hebben we al. Dan doen we deze, grapje. Ik heb een langere camouflage blijven. En zodra we blijven mappen, hebben we ook meer energie daarvan. Maar ja, qua skills wordt dat dus al. Dit vind ik niet zo interessant. De gadgets. Wauw. Dit is wel interessant. Allemaal te veel. Nee, dit is een mooi om met te wachten. Ik ga hier opslaan. Dit was het voor deel 2. Ik was in gesprek met de lucht. Ben stil. Moeilijk maken. Ja. Zoals ik al zei. Ik ga opslaan. Dit was deel 2.
Zorg dat je geabonneerd bent, zodat je deel 3 niet mist. Check ook even de playlist op mijn kanaal. Daar komen alle andere afleveringen ook in. En voor nu wens ik je een fijne avond. Maybe some justice in the world after all. Laters.